Extreme omstandigheden bij de 22e editie van de Kustmarathon. Meer dan 2000 hardlopers gingen vanmiddag de strijd aan tegen de vele elementen die een marathon te bieden heeft. Bij de wedstrijd is het de Brabander Dennis de Vrijtas die lak lijkt te hebben aan met name de felle wind tegen richting Zoutelanden. Hij gaat er al vroeg in de wedstrijd alleen vandoor en krijgt ook een beetje natte voeten. Een grote groep met achtervolgers houdt elkaar uit de wind om te sparen voor de laatste fase van de wedstrijd. En die lijken het wat slimmer aan te pakken dan deze de Vrijtas. Want als hij Westkapelle nadert, lijkt het beste er wel af te zijn bij de Vrijtas. En komt hij nog maar met moeite vooruit. En dan is hij een prooi voor Ricardo Sint-Nicolaas in het zwart en drievoudig winnaar Tim Pleijten, die de Vrijtas hier op de zeedijk bij Westkapelle passeren. In de duinen naar Zoutelanden versnelt Pleijten dan en laat hij Sint-Nicolaas alleen achter. En dan gaat hij Tim Pleijten geschiedenis schrijven, want nog nooit won iemand eerder 4 keer de Kustmarathon. En na zijn zegens in 2016, 2019 en 2021 is Tim Pleijten uit Vlissingen opnieuw de sterkste in deze loodzware editie van de Kustmarathon. Bij de vrouwenwedstrijd ook een Zeeuwse winnares. De uit Schuddebeurs afkomstige Annemiek van Koten is daar namelijk de snelste. Zij wint voor het eerst in haar carrière de Kustmarathon. Reacties en uitgebreide samenvattingen van de wedstrijdmarathon zijn te zien vanaf 7:50 in een speciale Kustmarathon-uitzending. In Hulst is de afgelopen nacht een auto dwars door de voordeur van een woning gereden. Dat gebeurde aan de Havikdijk. De woning raakte zwaar beschadigd. De gevel moest gestut worden. De bestuurder van de auto bleek onder invloed en is zijn rijbewijs kwijt. De auto reed rond 2:50 met volle kracht door de voorgevel van het huis. Toen de politie en de brandweer aankwamen, zagen ze dat de bestuurder, een 20-jarige man uit de gemeente Hulst, zelf uit de auto was gekropen. Hij raakte wel even buiten bewustzijn, maar moest daarna een blaastest doen. Daaruit bleek dat hij onder invloed heeft gereden. In de woning raakte niemand gewond. Het is Dierendag en daar speelt de tattoo-boutique in Vlissingen op in met dierentattoos. Klanten konden vandaag kiezen uit kant-en-klare ontwerpen en de gehele opbrengst gaat naar het goede doel. Elk jaar kiezen wij een stichting uit en dan doneren wij dus onze opbrengsten aan de stichting. En omdat het Dierendag is, de dierenbescherming dit jaar. Via social media konden klanten een afspraak maken. Dat was wel nodig, want er was veel belangstelling. Mevrouw, wat dacht u? Niet 1, niet 2, maar gewoon meteen 3 tattoos. Ja, ik vond ze zo leuk en ik dacht, ik had eigenlijk een soort afspraak met mijn zus dat als er een pingwing-tattoo bij zou zitten, dat ik die zou nemen. Maar toen zag ik ook de kattentattoo en Nijntje, dus ik dacht van ja, dan maar alle 3. Vorig jaar haalde de tattoowinkel €2300 op voor het goede doel. Of ze dat nu gaan evenaren? Eigenlijk verwachten we niks. Vooral heel veel gezelligheid. Alles is mooi meegenomen natuurlijk. Maar het is ook wel een stichting die heel veel mensen kennen. Dus wie weet, misschien wat meer, misschien wat minder. Maar dat maakt niet uit. De klanten gingen in ieder geval blij de deur uit. Ja, ik hou heel erg van dieren. Ik heb zelf ook een kat thuis. En ik heb 5 cavia's en een vis. Dus ja, dierentatoeages is wel iets wat bij mij past. De nieuwe roman Zwarte Poel van Jan van Toortelboom speelt zich af op deze boerderij in Serapskerken, waar ooit boer Adrie van der Meulen woonde. Een plek in een roman kan al genoeg zijn voor mij. Een verhaal dat zich hier afspeelt, wil ik schrijven. En Adrie was wel heel interessant als persoon. Hij was echt heel bekend in de omgeving. Die jeugd die kon hier van alles doen wat ze wilden. Er werden liedjes gezongen, er werden spelletjes gespeeld, er werd vuurwerk afgestoken. En voornamelijk ook aan motoren en brommers gesleuteld. En dan gingen ze ook crossen op zijn akkers. Hè. Dat liet hij ook allemaal toe. Wiens smoel ben jij? Vroeg Adrie. Lou zoog aan zijn sigaret, blies de rook uit, bleef naar de grond kijken. Hou je kankerkoop gek. Hoe is het met je, Ko? Ik hoorde van je moeder dat hij hier was. Daar zijn dus dingen fout gegaan vroeger en dat komt terug op een oudere leeftijd. En dat zien we wel eens vaker, dat dingen terug kunnen komen als een boemerang. De rest van de dag zat Lou zwijgend te kijken naar de pauwen, de schuurdeuren, de handen van de jongens, de moersleutels, de boutjes. Maar vooral naar Adrie, die op zijn kruk, zijn half kapotte pijp, met een stuk tuinslang rond de kop, zat te roken. Ja, ergens gaat het toch steeds over het verleden dat het heden inhaalt.
En ik denk dat dat iets is dat in heel veel van mijn romans voorkomt. Het boek Zwarte Poel ligt vanaf nu in de boekhandel. Ja, het was een echt gure dag op deze zaterdag door die grote depressie van ex-orkaan Umberto, die zelf al bij Noorwegen was, maar een regenzone bracht gisteravond, vannacht en een stuk van de ochtend veel neerslag. Toen was de wind even wat minder en het klaarde een beetje op. We kregen echt mooie Zeeuwse luchten voor de liefhebber met felle opklaringen. In de loop van de middag nam de buigheid ook weer wat toe in het algemeen en toen kwamen ook de zwaarste windstoten van de dag. Vannacht zijn de zwaarste windstoten voorbij, maar er vallen nog enkele buien, mogelijk met onweer. Minimum van 10 tot 12 graden. Morgen is het ook nog wisselvallig en doorwaait met windkracht 4 tot 6 en aan zee soms windkracht 7 uit west tot noordwest. Er zijn brede opklaringen en lokaal valt nog een bui, vooral 's ochtends en in het begin van de middag. En na het weekend is het veel kalmer, met meestal een matige wind uit zuidwest tot west, af en toe aardig wat zon en maximaal rond 17 graden. Vanaf 7:50 vanavond hier na het nieuws een samenvatting van de kustmarathon vandaag. En ook een sfeerverslag in de loop van de avond op YouTube. En morgen zijn we er vanaf 7 uur 's ochtends op radio en televisie bij de start van de wandelmarathon. Maar eerst hier zometeen het weekoverzicht.